Van New York reizen we naar Boston. We gaan weer met de trein. Boston is een stad die me heel erg trekt door de rijke geschiedenis en het oude karakter. Ik ben benieuwd hoeveel de stad verschilt van New York. Na een treinreis die ongeveer 10 jaar leek te duren, zijn we eindelijk aangekomen in Boston. Het is lekker zonnig, dus dat is fijn. Alleen we hebben sinds vanochtend het ontbijt om 6 uur ongeveer hebben we niks meer gegeten. Dus we gaan eerst even ergens iets te eten zoeken. En daarna gaan we kijken wat er te doen is in de stad. Tot nu toe vind ik Boston wel echt heel anders dan New York. Het is veel meer oude gebouwtjes. Sowieso een stuk rustiger als New York. Gewoon minder mensen en minder, niet zeg maar om de 10 seconden dat er een politie-sirene of zo voorbij komt. En het is echt sowieso een super mooie binnenstad. Kijk even hier deze winkeltjes hierachter. En hier dit kerkje. Super mooi. Dat heb je dan in New York, waar we gisteren waren wel een beetje, maar over het algemeen voor de rest niet echt. Dus dat vind ik wel leuk. Tot nu toe moet ik wel zeggen dat New York nog wel wint. Maar wie weet, dat Boston nog wel een comeback maakt. We liepen net dus in die winkelstraat. En Peter had, toen we daar al de eerste keer doorheen liepen, had hij een cupcakezaak gezien. Dus we dachten van nou, dan gaan we wel hier in deze cupcakezaak naar binnen. Want dit is toch Amerika, het land van de cupcakes onder andere en de taartjes en zo. Dus wij daar naar binnen, was het al een beetje een vreemde winkel, want er stond eigenlijk niks in. Maar toen stond er een soort van grote mega ijskast en die moest je dan open trekken. Dat was volgens mij een oven. Oh, een oven? Oh, ik dacht een ijskast. Maar goed, een oven of een ijskast en die moest je dan open trekken. En dan daarachter zou dan de winkel liggen. Dus wij erin, bleek het helemaal geen cupcake winkel te zijn, maar een t-shirt winkel die cupcake gethematiseerde shirts en ja, het heette Johnny's Cupcake. Ja, Johnny's Bakery of zo? Nee, Johnny Cupcake T-shirt Bakery. Ja, dus we hadden echt eigenlijk totaal geen cupcakes, maar t-shirts met cupcakes en pins met cupcakes en dat soort dingen. Dus Peter heeft wel een leuke pin gekocht, maar we hebben geen cupcakes op helaas. Maar ik vond het wel een hele leuke winkel, want het was echt een soort van een mini beleving dat je door dan dus die oven slash koelkast naar binnen moest en dan daarachter eigenlijk pas de winkel zich bevond. Het was sowieso een oven. Oké, nou, daar zijn de meningen nog over verdeeld. Ik twijfel of ik er een foto van heb, anders dan komt hij nu in beeld hier. En dan mogen jullie zeggen of het een oven of een duimpje koelkast was. Geven als het een oven is. Ja. En een duimpje omlaag als je denkt dat het een koelkast is. Volgens mij kan je op YouTube ook polletjes doen. Dus als het kan, dan komt hier rechts nu een polletje in beeld. En dan moet je even zeggen of het een oven of een koelkast was. We liepen net gewoon door de winkelstraat en ineens is er aan het eind van de straat een best wel groot park. Niet zo groot als Central Park of zo, maar wel gewoon een leuk groot park om even lekker te zitten, midden in de stad. En het heeft ook wel een beetje iets weg van een park wat je in Nederland zou kunnen vinden. Want er staan dan wel gebouwen omheen, maar die dan wel wat hoog zijn, maar dan niet zeg maar zo hoog als dat je in New York eigenlijk steeds zag. Dus het zou bijvoorbeeld goed Amsterdam of Rotterdam of zo kunnen zijn. En er vaart ook een bootje rond met een soort van zwanen achterop. Ja, weet niet, het heeft wel een soort van Nederlandse feel eraan. Het enige wat dan niet Nederlands is dat er ook heel veel eekhoorntjes rondlopen. Want die zie je bij ons eigenlijk bijna nooit in het park. Tenminste, waar wij wonen zie ik die eigenlijk echt nooit. Misschien dat jullie... Er zit een beest. Maar... Ga weg. Zo. Dat zei ik. Bij ons zie je dus eigenlijk nooit echt eekhoorntjes. Misschien dat het in Amsterdam of in Rotterdam anders is, maar volgens mij ook niet echt. Dus dat is dan wel leuker hier als aan parken bij ons. Maar het is wel lekker om even, zeker als je net zo'n drukke winkelstraat hebt, dat je dan toch even lekker hier kan chillen. Het plan was om de Freedom Trail te gaan lopen, wat een route is van zo'n 4 kilometer ongeveer, die dan langs allerlei historische punten in de stad loodst. Alleen we konden het startpunt niet helemaal vinden, maar ik vond op internet wel dat er een pad moest lopen van rode stenen. En dat loopt hier.
Alleen ja, we hebben dus niet echt een officieel startbord of iets gevonden. Je Dus bent er toch wel bij de metro begonnen. ja, het moest bij een station, zou het En daar moeten begon beginnen. wel ook die stenen. Dus. Ja, dus we denken dat we nu goed lopen, maar het kan ook goed zijn dat we daar heel ergens anders uitkomen. Ja, we lopen nu gewoon random rode stenen. Ja, dat het gewoon zeg maar een soort van wegafscheiding is van links lopen en rechts de andere kant op of zo. Maar goed, we gaan het zien. Oh, en een leuk feitje, deze kerk of die witte toren hier, die zit volgens mij ook in Fallout 4. Dus eerdere video hebben we al een highlight van de Division gezien. En hier in Boston zien we dus steeds punten die je uit Fallout kan herkennen. Oh, hier houdt de lijn ook ineens op. Ja, we moeten wel een trap op, denk ik. Nou ja. Dan hoop ik alleen dat hij daar dus daar weer verder gaat. Oh ja, daar is hij. Oké, we hebben nu wel ook hier een bord gevonden van de Freedom Trail dat hier rechts een locatie, of hier links eigenlijk een locatie is. Dus ik denk dat we nu wel toch wel goed zitten. Oké, nieuw obstakel. We hebben de lijn nog wel steeds gevonden. We zijn ook zeker van dat het een goede lijn is. Alleen we staan dus nu hier voor het Massachusetts State House, maar dat is dicht. Daar gaat wel de lijn naartoe. Dus we weten nog niet zeker of we er nu doorheen kunnen of er langs af moeten of We zo. kunnen er sowieso niet doorheen. Nee, ja, we Tenzij kunnen... jij ineens door hekken kunt verplaatsen. Ja, dus misschien kunnen we kijken of we er omheen kunnen. Is dat slim? Ja, ik denk het. Oké. En mochten we dan nog meer dichte locaties vinden, dan denk ik dat we het moeten opgeven, want dat is dan niet echt zo heel praktisch. Maar we geven nog niet op, we blijven nog zoeken. Ik dacht dat de Amerikanen heel preuts waren, maar hier staat een beeld van een hoer op een paard. Oké, we hebben het even aan een parkranger gevraagd die hier buiten stond. En blijkbaar moet je dus wel echt door dat gebouw wat dicht was officieel een hele route te volgen, maar zou je het wel ook weer gewoon zelf kunnen oppikken als je het weer terugvindt. Maar het schijnt dat wel een hoop gebouwen waar je dus eigenlijk naar binnen zou moeten nu alweer dicht zijn, omdat het al bijna 5:30 is. Dus ja, we moeten even kijken of we überhaupt nog een beetje de trail kunnen volgen zonder dat we steeds voor een dichte deur staan en dan moeten uitvinden waar het weer verder gaat. En anders dan gaan we gewoon kijken of we een beetje door de stad kunnen lopen, want ondanks dat het dan niet een guided tour is, zijn er volgens mij genoeg mooie stukken stad te zien. Nou, uiteindelijk hebben we het toch maar moeten opgeven op de Freedom Trail, want we konden het pad niet meer vinden en het was heet en warm en waarschijnlijk was toch alles al dicht omdat het al laat was. Dus zijn we maar gewoon een beetje verder de stad ingelopen en nu zijn we een beetje aan de rand van de stad, of in ieder geval een deel van de stad aan het water, wat vanaf hier eigenlijk best wel leuk uitziet. We gaan zo nog een stukje verder lopen, maar het ziet er in ieder geval uit als een leuk deel om nog te gaan wandelen voordat we naar onze Airbnb hier gaan. We moeten ook nog even zoeken hoe we daar precies komen, omdat we natuurlijk nog niet eerder met de metro hier in Boston zijn geweest, maar ik verwacht dat het niet heel veel lastiger is als in New York. Nou, we zijn ingecheckt in onze Airbnb. Het is inmiddels iets voor 9. En we gingen even wandelen, want hier in de buurt waar we verblijven zit ook Harvard Universiteit. Daar zijn we nu, we zijn nu in Harvard Park. Ik denk dat dat meer een beetje de locatie is waar studenten zeg maar echt slapen. Hier staan allemaal gebouwtjes om me heen. Wat lijkt op echt van die campus dorms zeg maar. En ik denk dat net ook dat vandaag of deze week of zo iedereen een beetje geslaagd is. Want er stond net ook een hele rij met stoelen klaar. En we zagen net ook een student met, ik denk de ouders of zo, die aan het kletsen was. We zoeken alleen nog iets van een restaurant of zo. Dat zou hier ook wel in de buurt moeten zijn. Dat hebben we alleen nog niet echt kunnen vinden. Dat is Peter nu aan het zoeken. Maar het is wel, toch wel een soort van tof om dan hier over zo'n campus een beetje rond te lopen en een beetje te kijken. Het lijkt gewoon allemaal ook openbaar. Er staan wel hekken omheen, maar die zijn gewoon open en er wordt niet gecheckt of je een studenten-idee of iets hebt. Het lijkt erop dat je hier gewoon rond mag lopen. Ik weet alleen niet of, want volgens mij echt het Harvard, alle studenten of alle schoolgebouwen zeg maar, die zijn echt een stukje die kant op nog. Ik weet niet of je daar ook zomaar echt in kan. Dus misschien komen we daar ook nog wel langs. Maar voor nu wel cool om hier een beetje rond te lopen.
En het stond ook echt in zo'n typische Amerikaanse wijk met allemaal van die, ja, nou, zoals daar eigenlijk hierachter, van die huisjes en van die gebouwtjes. Super leuk om doorheen te rijden. We gaan nu naar binnen. Ik zie Peter al helemaal voor me, die gaat die hele winkel leegkopen denk ik. Niet letterlijk, maar wel bijna letterlijk.